Rechtstreeks vanuit onze hoofdstad is dit Hart van Nederland. Met Hilde Kuiper en Marleen Saupala. Een hele goede avond en welkom bij het shownieuws van Jong Nederland. Dit zijn de onderwerpen van vandaag. Zaterdagavond 22 september. Live in de feesttent van Jong Nederland. La Vita. Verkieken even terug naar een stukje van haar laatste optreden. We hopen dat het morgen beter gaat. Zungig, 23 september. Onze grote vriend Oedremung, Big Benny, in de feesttent aan de Shopsweg bij Jong Nederland. Hij zit nu nog even op de camping in Montfort, maar hij is dus verzekerd dat er Zungig zeker bij is. En we zo mee! Ook voor de kinderen is er zonnige te doen. Kom allemaal naar Pimp My Bike. So you want to be a player, but your wheels ain't flying. You gotta hit us up to get a pimped out ride. Iedereen die met heeft gedaan in de loterie van Jong Nederland maakt kans op de hoofdprijs. Een ballonvlucht boven Midden-Limburg voor 2 personen. Maar soms kunt ze ook beter de derde prijs winnen. Tot zover deze uitzending van Hart van Nederland. Voor meer nieuws, neem even een glaasje water. Ja, meer nieuws kunt u terecht op pagina 102, of 101 van SBS. Nu Piet Weerbericht. Er is hier een winterfeest en natuurlijk, ik ben er ook bij. En over winter gesproken, het weer wordt de komende dagen ook winters. Dus een tip voor alle automobilisten. Denk om die winterbanden, want het kan af en toe flink glad worden en dan zijn ze toch heel belangrijk. Vanavond en vannacht af en toe regen, lichte regen. De temperatuur daalt tot tussen de 0 en de...